opgenomen, maar de microfoon zat niet helemaal hakket. Dus ik ga je weer gewoon vanaf het begin vragen. Welkom Kaker de Waard, dankjewel dat je dit wil doen. Tenminste, eigenlijk moet ik je bedanken ten eerste, want we zijn in jouw huis. Graag gedaan. Dankjewel. En we gaan het vandaag hebben over jouw vertrek uit Koeristan naar Nederland en jouw tijd hier en wat je hier meegemaakt hebt. Dus wellicht is het goed als je begint met wat je nu doet en hoe het in het algemeen werkt als iemand uit Koeristan wil vluchten. Tenminste, in de tijd waar jij vandaan komt, of in de tijd waarin jij gevlucht bent. Mm-hmm. En dan kunnen we vanuit daar verder in het verdere verhaal. Wat ik nu doe, ik werk nu als beheerder van een zalencentrum in Zoeterwoude, in Rijndijk. Heet De Eendekooi. Het is een multifunctioneel gebouw, daar ben ik de beheerder van. Dan organiseer ik heel veel activiteiten. Ik doe alle beheerdertaak van de zaal. We hebben een sporthal, we hebben zalen te verhuren voor bruiloften, voor partijen, feesten. En voor bedrijven die daar ook kunnen alle activiteiten daar doen. En we hebben ontmoetingsruimte, grote ontmoetingsruimte voor oudere mensen, voor jongere mensen, voor biljarten, voor kaarten, voor alles. Mm. Dus eigenlijk, dit werk is echt iets voor mij, wat ik van altijd, organiseren is iets voor mij. Altijd. Organiseren en sociaal. En omgaan met mensen, ja. Sociaal zeker. Dat is wat we eigenlijk nu zelf doen. Ja. En dat heb je na 20 jaar in Nederland, is dat, maar ben je eigenlijk hier settled? Je bent echt... Ja, nee. Het is, ik ben blij dat ik dit heb nu. Mm-hmm. Want ik als Koerd, ik kan namens veel Koerden ook praten soms. Hè, want de politiek is soms algemeen voor de hele land en de hele bevolking. Dus wat wij meemaken is altijd... een klein stuk hebben en daarna alles verliezen en verloren. En dan, wat ik nu heb, ik ben blij mee en ik wil hem houden zo. Maar het is niet mijn, zeg maar, lieveling leven en werk wat ik doe. Want ik heb zelf scheikunde gestudeerd. Uh-huh. En ik heb hoop in Nederland gedaan om aan daar te komen. Maar dat heeft mij niet gelukt. Dat is negatief, maar de positieve kant is dat mijn vrouw heeft dat gedaan en die heeft afgestudeerd hier opnieuw. Mm. En mijn zoon zit in een hele goede positie. Die studeert, die is bijna klaar met geneeskunde. Dus ik ben trots op de familie en op mezelf, wat we hebben bereikt binnen die 20 jaar. Mm. Maar dat wil niet zeggen dat het hier was heel makkelijk en dat kan iedereen doen. Dat kan niet iedereen doen, want dat heeft heel veel tijd en energie nodig. Dan moet je dat willen. Als jij een heel klein beetje lauw bent en als jij een beetje niet geluk krijgt, niet goede mensen om je heen krijgt, dan gaat het echt mis. Ja. En waarom is het dan, voordat we in het verhaal gaan duiken, waarom is het lastig om hier weer met scheikunde te beginnen? Want volgens mij is scheikunde in Nederland en in Koeristan precies hetzelfde. Ja. Sorry. Ja. Scheikunde in Nederland en Koeristan is niet gewaardeerd als hetzelfde hier voor mij. Dus onze diploma is gewaardeerd als eerste jaar HBO. Mm. En ik heb universiteit, zeg maar bachelor's diploma met mijn vrouw gehaald daar, scheikunde. Wij gingen naar in 2000 kwam mijn vrouw en mijn zoon, want ik ben zelf alleen gevlucht in 1997. Na 3 jaar kwamen ze met mijn verblijfvergunning, kwam mijn vrouw en mijn zoon. Dus ik heb een beetje van de regels gekend hier in Nederland door heel veel vrijwillige werk die ik gedaan heb. Dus ik ging met mijn vrouw naar de universiteit met onze diploma en die is gewaardeerd als eerste jaar zeg maar universiteit. Mm-hmm. En dat was een beetje moeilijk. Dus ja, wij moesten opnieuw beginnen met de universiteit. En dat willen we graag. En dat heeft de universiteit hele... goede brief gegeven aan ons en wij gingen met die brief naar sociale zaken in Leiden. Ik was heel eerlijk en ik zei, joh, dit is wat wij willen doen. Mm-hmm. Verder 4 jaar studeren en dan hebben we ons eigen diploma en kunnen we hier gewoon een eigen gang. Maar wat zegt de sociale zaken? Dat het met sociale zaken heeft een regel en dat heb ik totaal geen begrip voor. Ik weet niet waarom is die regel. Met behoud van uitkering mag je niet studeren. Mm.
ik snap het eens niet waarom toen, hè, ik was alleen maar boos, waarom het is beter dat je uitkering krijgt, dat je alleen thuis zit, niks doet, ik wil iets doen. Maar die mensen hadden alleen maar die regel en die hebben altijd herhaald, 4 jaar lang hebben ze tegen mij alleen maar die woord gebruikt, dus ik word echt... Maar dus je ontving een uitkering, je werkte toen een tijd niet, maar je mocht niet studeren. Ik had geen werk, want ik moest wachten tot je verblijfvergunning krijgt. Als je in Nederland komt, dan moet je niks doen tot je verblijfvergunning hebt. Ja. En dat duurt soms 10 jaar, maar bij mij is het 3 jaar geduurd. In die 3 jaar heb ik gelukkig niet gewoon alle vrijwillige werk gedaan dat die netwerk voor mij krijgt. Creëer dat je straks helpt. Maar sommige mensen wachten gewoon. En dan hebben ze na 3 jaar verblijfvergunning en dan moeten ze gaan naar school. Dus kan je nagaan, je bent 3 jaar in Nederland, in een land, en dan moet je na 3 jaar gaan de taal leren. En dat is fout. Ik denk dat je vanaf het begin moet je die mensen gewoon de taal leren. Mm. Want dan hebben ze niks te doen. Laten ze gewoon bezighouden met iets positiefs. Maar wat wij krijgen is, 3 keer maaltijd, ontbijt, lunch, diner, pocket money, 35 gulden, vergeet ik nooit. En dan mag je niks doen. Dus het is best fout. Dit is fout. Vooral voor iemand die vlucht is, heeft heel veel ellende meegemaakt. Als je hem zo laat wennen, dan denkt hij dat hij in paradijs komt, dat het straks ook zo is. Ja. Dus als ik alleen maar binnenkom 3 keer maaltijd en 35 pocket money krijg, wat krijg ik daarna? Dus op die manier creëren in hun mening dat het straks is hier goed en dan krijgen we alles. Maar als je vanaf het begin gewoon simpel maakt, je gaat naar school, je moet leren, je krijgt, omdat je niet de taal kent, omdat je geen geld hebt, krijg je tijdelijk geld, maar dat is alleen maar lening. Dat heb ik allemaal doorverteld in mijn tijd in Assis, maar dat heeft, dat is regel, regel is regel. Regel, regel, ja. Dus volgens mij is het tegenwoordig wel wat anders, volgens mij is daar, ik weet niet hoe het precies zit in de AZC's en met de integratie en IND-zaken, maar volgens mij... wordt ze wel meer aandacht voor het mensen aan het werk zetten en gelijk te proberen integreren. Ja. Maar het is inderdaad een rare gewaarwording in Nederland waar bureaucratie soms gezond verstand te boven gaat. Terwijl Nederlanders een van de meest nuchtere mensen zijn die we kennen. Dat ook. En dan kun je nagaan, je gaat gewoon met jouw brief van de universiteit, wij worden allebei geaccepteerd vanaf het tweede jaar. En andere opleiding dan scheikunde, want wij hebben gekozen voor biofarmacie. Mm-hmm. En dan de universiteit had jullie geaccepteerd? De universiteit heeft een brief, zegt wij willen jullie vanaf de tweede jaar plaatsen. Ja. Maar alleen mijn vrouw moet gaan, omdat zij net binnen was. Ze moest een bepaalde niveau van taal gaan leren. En zij heeft het gehad binnen 6 maanden. De niveau wat er genoeg is voor de universiteit, heeft mijn vrouw binnen 6 maanden opgehaald. En dan gingen we met de brief weer naar de sociale zaak. Luister, we worden geaccepteerd en dat willen we graag doen. Mm-hmm. En de antwoord was heel simpel. Dat je, als je dat doet, krijg je je uitkering stopgezet. Dus ik dacht dat het grapje. Of een... echt waar. Je gelooft het niet. Ja, nou, ik geloof echt niet. Dus ik zei, we gaan het doen. Dus uiteindelijk heb ik besloten met mijn vrouw dat één voor ons gaat dat doen. En de andere gaat luisteren naar sociale zaken. Kijken we wat we gaan meemaken, want allebei te studeren en allebei geen uitkering is ellende. Mm. Want ik had een zoon die moet naar school ook. Ik heb een huis, een huur, moet je huur betalen, je moet allerlei dingen betalen. Dus dat al die ellende krijg je ook. En ik had ook alle ellende van je familie, van je bent me gevlucht, ik ben verantwoordelijk voor de familie in Koerdistan. Maar goed, dan vecht je hier voor iets waar het niet nodig helemaal. Ja. Ik wil heel simpel gaan studeren en na 4 jaar krijg ik mijn diploma hier en dan is het gewaardeerd. Dan kan ik gewoon makkelijk werken in mijn eigen gebied. En het is goed voor mij, goed voor Nederland, goed voor iedereen. Maar goed, de regel is regel en dan word ik... En ik ging gewoon luisteren naar sociale zaken, mijn vrouw niet. Dan zeg ik altijd, de vrouwen zeggen ze dat ze eigenwijs zijn. Nee, maar dat was met veel respect. Wij hebben allebei besloten dat mijn vrouw gaat studeren. En ik ga luisteren naar sociale zaken. Maar wat sociale zaken heeft gedaan, kreeg ik na een week, ze waren nooit zo snel. Het waren alleen maar bij mij snel gereageerd. Na een week van begin studie mijn vrouw, hebben ze een brief gestuurd naar ons. Omdat uw vrouw niet geluisterd heeft naar ons, we hebben haar uitkering stopgezet. Dus september 2001 tot 2006 heb ik alleen maar alleenstaande uitkering.
met de zoon en een vrouw en die gaat studeren en heeft een berg geld opgebouwd, zeg maar. En je krijgt studiegeld niet, je krijgt schuld van uitkering, want je moet gaan geld lenen voor je studie van je vrouw. Maar dat, daar is geen probleem, want als iemand dat wil, gaat hij doen. Dat hebben wij ook gedaan. Er is een organisatie in Utrecht, heet UEF. UEF heeft ons geholpen, heel veel. Die geeft jouw studiegeld als lening. En als je daarna werkt, dan betaal je het terug. En dat is ook terecht. Dus mm-hmm. We waren heel blij mee dat mijn vrouw de studiekosten en geld, alles van een UEF krijgt. Dan dat gaatje is gevuld. Maar het is een schuld. En in die tijd, tussen die tijd, van 2001 tot 2006, ben ik beschikbaar voor werk. Want sociale zaken, hun eigen reden was, waarom gaan jullie studeren? Want wij hebben te veel banen in richting chemie en scheikunde. Waarom? En dat was niet zo. Het was niet waar wat ze zeiden, want die wisten niet wat de markt en die wisten niet wat onze diploma. Dus ik zei, oké, omdat jullie te veel banen hebben, geef een van die banen aan mij. Dan heb ik mijn eigen inkomen, heb je niks met mijn vrouw te maken. Maar dat klopte niet, want iedere keer gingen wij gewoon voor een sollicitatie en iedereen keek naar onze diploma, was 10 jaar oud en geen werkervaring. Dus als ik zelf een werkgever was, had ik mezelf is niet werk gegund, want het is geen ervaring, dus je moet een risico niet lopen. Dus gewoon laten studeren en na de 4 jaar ben je klaar mee, niemand heeft een punt, zeg maar. Maar goed. 4 jaar lang ging ik met het traject van sociale zaken zoeken en solliciteren. Ze hebben mij 4 jaar lang uitkering betaald. Geld betaald voor om te zwemmen. Geld betaald om allerlei leuke dingen te doen. Omdat ik niks heb gedaan, krijg je allerlei beloningen. Omdat mijn vrouw gaat studeren of iets positiefs in het leven doet, krijg geen geld. Dus dat vond ik een beetje raar. Ik zei, dat regel is, het moet anders. Je moet veranderen. Dus je krijgt geld om te zwemmen, maar je mag niet studeren, want dan pakken we alles af. Ja. Oké. Dat is echt gebeurd. Dus wat er gebeurt is, 4 jaar, het was heel lang. Maar ik heb na een paar maanden een stage gevonden bij hogeschool in Leiden. Nou, in een laboratorium van scheikunde. Dat was voor mij echt leuk. 6 maanden ging ik daar en daar heb ik een... professor heet Jos Janssen ontmoet. Onder zijn begeleiding heb ik een brief gekregen. Onder zijn begeleiding. Binnen 1 jaar. Krijgt Reboir. Dat is jouw naam? Ja, dat is mijn naam. Krijgt Reboir eigen diploma hier. Binnen 1 jaar. Dus is het gebeurd of stond dat in die brief? Dat was een brief. En die professor, mijn zeg maar stage was afgelopen, ja. Klaar. Dus hij zei, ik vind het zonde als jij met zo'n talent, je bent heel slim, dat je straks gaan afwassen ergens of schoonmaken. Want wij hebben te veel mensen voor dat. Waarom moet jij dat doen? Dus hij gaf mij een brief voor sociale zaken om te gaan proberen. Binnen 1 jaar, zegt professor Jos Janssen, onder mijn begeleiding krijgt hij diploma. Heb ik die brief naar sociale zaken met heel veel enthousiasme gebracht, krijg ik alleen maar te horen, ja meneer, maar dit is nog steeds met behoud van uitkering. Dus dit kans heb ik ook gemist. Na een paar maanden was een open dag in Utrecht bij hogeschool, ging ik daar, ik heb mijn verhaal verteld, dus iedereen is zeer verbaasd dat het zo is in Nederland, ook daar, op dat moment. Dus Utrecht en de hogeschool Utrecht heeft mij ook een brief gegeven dat ze voor mij een oplossing hebben voor dit probleem. En dat heet een duale opleiding. Dat is een werken en studeren tegelijkertijd. En de werkplek was Akzo Nobel. Dat is in Sassenheim, heel dichtbij Leiden, 10 minuten. En voor welk jaar hebben we het nu? Ik heb het nu over 2003. Okay. Nou, dan ga je 4 dagen naar werk, 2 dagen ga je studeren. Voor je werk is dat. 2 dagen word je betaald door Akzo Nobel. En dan 1 dag moest ik naar Utrecht voor mijn studie. En het is een tijdelijk, zeg maar, part-time opleiding. Niet fulltime. In 4 jaar heb je alles gehad. Want ze hebben mij geadviseerd van Utrecht. Je moet niet te veel doen, want je vrouw studeert fulltime. En je hebt een zoon. En als jij zelf gaat fulltime, dat ga je niet lukken. En je krijgt je uitkering stopgezet. Want wij gaan jou niet betalen, uitkering. We gaan jou alleen studiekosten betalen en alle andere kosten ook. Maar
Geld voor je leven moet je zelf regelen. Ja. Het is ook terecht. Dus ik heb met die brief gelijk naar sociale zaken gegaan. En ik zeg, luister, ik heb nu alle oplossingen. Ik heb nu werk en studie. Wat zeggen jullie nou? En die contactpersoon van mij heeft gekeken naar die brief. Zegt, ja, maar als je gaat werken daar, dan krijg je alleen €500. En dat betekent dat het nog steeds aanvulling met behoud van uitkering. Dus ik was bijna gek geworden. Ik zeg, wat willen jullie? In plaats dat je mij €1000 nu geeft, geef je mij 500. Moet je blij zijn dat iemand uit eigen initiatief gaat iets doen en haalt €500. Mm-hmm. Zegt hij, nee, wij gaan het niet accepteren. En jij mag het doen, maar dan krijg je van ons geen cent extra. Dus je wordt je uitkering ook stopgezet als je gaat beginnen. Dus ik kende die mensen. Ik zeg, joh, die zijn zo gek. Gaan ze mijn uitkering zo stopzetten? Wat moet ik daar? Dus ik ben teruggegaan met heel teleurgesteld, echt waar. En ik ben teruggegaan naar Utrecht en ik zei, dit is gebeurd. En ik ben besloten om te doen, echt. En dan ga ik in het weekend, die 2 dagen werken in het weekend. Dan haal ik de rest van het, zeg maar, tekort. Nou, ze hebben gezegd, je gaat het niet redden. Het is 4 jaar opleiding. Je kan niet 5 dagen werken en daarna weer 2 dagen gaan werken. Want dan haal je niet. Ons advies is niet te doen. Dus ik heb het ook niet gedaan. En in 2006 heeft mijn vrouw haar studie helemaal afgerond. En zij heeft haar diploma, masterdiploma gehaald in biofarmaceutische opleiding. En zij heeft gelijk een baantje gekregen in Hertogenbosch. En na 2 weken kreeg ik een brief van sociale zaken. Omdat uw vrouw een inkomen heeft, krijg jij je uitkering stopgezet. Mm-hmm. Dus je kan nagaan, bijna vijf jaar lang, mijn vrouw heeft haar uitkering stopgezet. Maar nu wordt mijn uitkering stopgezet vanwege haar inkomen. Ja. Het is een beetje, zeg maar, rare regel wat het in Nederland speelt. En het is tot nu toe, met behoud van uitkering mag je niet studeren. Ja. Dat is inderdaad heel vreemd, zeker als je net in ik snap het ergens wel, want je hebt studiefinanciering, maar wanneer je net in Nederland bent en die dingen zijn allemaal niet te sprake en je bent welwillend, je wilt iets doen, je wilt verder opkomen en je hebt ook nog eens een oplossing waarbij ze minder belasting hoeven te betalen, maar het kan niet, puur omdat er ergens een regeltje staat. Het is alleen maar regel. Ja. En dan nog één ding ellende meegemaakt, het was in december 2005, voordat mijn vrouw afgestudeerd, dat was een jaar voor. In december, sociale zaken heeft via Jobcenter in Leiden, hebben ze voor mij iets gevonden. Ik zei, wat? Telefonisch hebben ze mij gebeld. Ze zeiden, we hebben een werk voor jou gevonden, schrijf dit nummer en bel dit nummer. En ik zei, is goed. Dus ik belde de nummer. Waarschijnlijk was ook toevallig iemand Koert. Die een bedrijf had, wist ik niet wat. Ik zeg, wat voor werk doet u? Zegt, ik heb een wasserij. Mm-hmm. En ik zeg, waar? Ik dacht in Leiden. En het verbaast me, waarom wasserij? Want sociale zaken heeft gezegd en beloofd dat hij te veel banen in recht en chemie heeft voor mij. Waarom moet ik nu wel gaan wasserijen werken? En dan zegt die meneer, je komt een dag in Amsterdam, een dag in Rotterdam en 2 dagen naar Den Haag. Want die had 3 winkels. Mm-hmm. Dus ik zeg, ik heb geen rijbewijs, ik heb geen auto en ik heb al die ellende meegemaakt. Ik moet nu dit doen. Dat heb ik alleen gezegd, niet meer. De volgende week daarna kreeg ik een brief. Je uitkering is stop, je krijgt een boete omdat je hebt een werk geweigerd. Mm. Nou, ik heb mij echt, dat heeft mij geleid tot een hoofdpijn en ellende en ziekte, echt waar. En psychisch ziek worden, dat is niet prettig meemaken. Maar mm-hmm. Dus ik belde die mevrouw, een contactpersoon van sociale zaken, en dan zeg ik, heb geen werk geweigerd. Er was al helemaal geen werk. Dat is geen contract, dat is niks. Hoe moet ik dat gaan doen? Ja, je hebt werk geweigerd, meneer. Ik zei, maar ik ga gewoon naar de juridische loket, hoor. Dat ga ik niet accepteren. Ja, je mag het doen, hoor. In Nederland heb je regel. Je kan alles doen wat je wil. Behalve studeren. Ja.
Dus ik ben gegaan naar, niet juridisch loket, worden gek van. Ik dacht, wat is dat nou voor onzin? Hoe kunnen ze jouw uitkering stopzetten? Je bent ook verantwoordelijk voor je zoon en je huis en alles. Ze kunnen jou een boete geven in termijn, maar niet 100% alles stopzetten. Dat kan niet. Dat via van regel mag dat niet. En hebben ze mij geadviseerd naar advocaat te gaan, want het is een zaak 100% gewonnen. Mm-hmm. Dus ze moeten ook die geld van de advocaat betalen. Maar goed, het ellende is, in december maand krijg je geen uitkering. En je vrouw studeert en komt een kerst. Dus ik heb de sociale zaken gebeld. Ik zeg, ik heb geen geld en ik ga mijn zoon stopzetten met de school. Hij gaat niet vanaf morgen naar school. En als iemand komt en zegt, waarom komt je zoon niet? Dan zeg ik, ik heb geen geld. Ik kan niet hem brengen, ik kan niks doen. Ik kan niet eten kopen, want dit is gebeurd. Het interesseert hun echt niks. Nou, ik ging naar advocaat via vluchtelingenwerk in Leiden. Hebben ze een advocaat voor mij gevonden. En we gingen daar naartoe. En die zegt, joh, dit is een verloren zaak voor sociale zaken. Waarom doen ze dat? Dus stuk voor stuk wordt gewoon voor mij alleen maar moeilijker en moeilijker. En daarna, na 3 maanden, vanuit de rechtbank kwam een brief. Dat jij gewoon recht hebt op die uitkering. Je krijgt hem terugbetaald. Dus van, ja, maar wat heb ik aan? Dus ik moet geld lenen van mijn oom weer in Londen, heb ik geld gevraagd, om te leven in dat moment. Dus ik zeg het nu makkelijk, maar dit is heel ellende, heel veel ellende meegemaakt, omdat je wil graag luisteren naar sociale zaken. Dan luister je en krijg je dit mee. Ja. En mijn vrouw niet luisteren, dan krijgt zij ook haar uitkering stopgezet. Dus kan je nagaan, tussen al die regels, hoeveel ellende... Wij zijn 2 mensen die heel actief is in Nederland. Die heel graag willen. Dus we zijn niet mensen die lauw en hou van uitkering. Nee, we willen graag van uitkering af. We willen sneller werken. En waarom was het dan moeilijk om werk te vinden voor jou? Het was geen niks. En het is, ik zeg het, ik ben iets vergeten om te vertellen. In 2000, ik heb mijn verblijfvergunning gekregen. Ik ging gelijk... naar een restaurant in Leiden en heb ik gelijk daar een plek gevonden om te werken. Want ik wilde toen gelijk voor mijn gevoel van uitkering af. Toen was mijn vrouw nog niet niks, hè? Alleen mij. Ik had uitkering, maar ik heb zelf besloten om te gaan werken. Wanneer kwam je vrouw naar Nederland? In maart 2000. Maar in 99, eind 99, heb ik mijn verblijfvergunning gekregen. Dus in die 4 maanden heb ik gewerkt. Ja. Had ik geen uitkering. Toen mijn vrouw kwam, en toen ik mijn verblijfvergunning was helemaal rond, dan hebben ze een regel dat je moet een integratieproject gaan volgen. En dan moet je gaan taal leren. Mm-hmm. En dat moet, verplicht van sociale zaak. Dus ik ging vanuit dat ik ga gewoon stoppen met werk. Want als je hebt je vrouw en je zoon binnen. En je moet 5 dagen naar school. Dan kan je toch niet werken 5 dagen. Dus ik zei, ik ga gewoon stoppen, want dan, als ze gaan mij eisen om te gaan studeren, ja. Ja. Dus ik heb sippen zat, de eerste 3 maanden van mijn opkomst op mijn vrouw en mijn familie, met werk gestopt. Wat is er gebeurd? Sociale zaken zegt, ja, maar je krijgt geen uitkering, waarom heb je je werk gestopt? Ik zeg, joh, je zegt tegen mij, je moet gewoon gaan werken, studeren. En als ik ga studeren van 9 tot 4 uur... Hoe moet ik daarna van 4 tot 12 uur 's avonds gaan werken? Dat gaat toch niet lukken met studie? En ik heb mijn familie net binnen. En ik moet heel veel dingen regelen voor hun. Dus zeggen, ja, sorry, maar omdat je meer dan 6 maanden hebt gewerkt, je moet gaan naar GAK. Naar, zeg maar, UWV. UWV, ja. Ik zeg, wat is UWV? Het was voor mij niks. Alles was nieuw voor mij, weet je. Ik heb nooit mee meegemaakt. Dus ik ging naar een bedrijf, zegt, we zijn UWV. En die kijken naar mijn verhaal en zeggen, ja, maar je gaat toch studeren? Ik zeg, ja. Ik zeg, ja, maar als je gaat studeren, ben je niet beschikbaar voor werk? Ik zeg, ja. Ja, dan krijg je geen geld van ons. Want wij nemen iemand mee als die beschikbaar gesteld is voor werk. Maar je kan niet werken over 4 jaar wel, maar nu niet. Dus ga maar terug naar sociale. Maar 4 jaar is die integratieproces dan 4 jaar? Nou, 2-3 jaar, zeg maar, ongeveer. Duurt die integratieproces 2-3 jaar? Het is zo, ja, want ik ga tussen, hebben ze mij gezeten in een school, met de klas. Met allerlei niveau, weet je. Ja. Het van mijn vrouw heeft 6 maanden geduurd. Waarom? Omdat zij ging naar de universiteit. En het niveau van de universiteit is voor de mensen die de niveau op dat moment is universitaire niveau is. Dus die gaan sneller.
Ja. Maar als je met iemand zit die helemaal de alfabet niet kent, die is nooit naar de school gegaan in eigen land, dus dan ga je ook mee. Dan wordt het 2 jaar, 2,5, 3 jaar soms. Want je gaat bijvoorbeeld een cursus begint en eindigt in Maar september. hoe, want kijk, jij was al aan het werk, je was al aan het integreren, je was al Ja. actief, Ja. zo, je was al betrokken Ja. in het land. Hoe kan het zijn dat je dan daarmee moet stoppen om in de klas te gaan zitten? Ja, dat is de regel van sociale zaken. Je moet die de integratiecursus, die zeg maar de taal en alles, moet je volgen. Moet. Staat op de brief, in de brief. Jij moet dit volgen. En dan ga je stoppen met je werk, dan krijg je die ellende. Dus ik was ongeveer 3 maanden als een echt voetbal van UWV naar sociale zaken, van sociale zaken. En ik had geen geld, geen cent. Dus ik zeg tegen een van die beiden, allebei, zeg, joh, geef me een schuld of een lening en daarna krijg ik een van jullie van de andere, want ik krijg sowieso wat. Maar jullie moeten gaan zoeken en de regels. Maar ik moet gewoon mijn familie. Maar ik heb op dat moment moeten ook geld lenen van mijn familie. Dus kan je nagaan, je bent 30 jaar, je bent gevlucht, je hebt al die ellende meegemaakt. En door de regels hier krijg je al dat ellende. Om te studeren krijg je ellende, om te werken, om te stoppen ook krijg je ellende. Dus na 3 maanden heeft sociale zaken besloten, ja, je komt bij ons. Want jij krijgt uitkering. Dus je kreeg toch wel die uitkering. Na 3 maanden kreeg ik, dacht ik, 17.000 euro, gulden was het toen. 1700. 17.000. Heel veel geld, heel veel geld. Laten we zeggen, van 3, 4 maanden uitkering. Oh, oké. Okay. De achterstallige Ja, uitkering kreeg je ook nog. en nog één punt, dat vergeet ik nooit, krijg ik ook geld voor huis in te richten. Weet je, krijg je dat als een Ja. schuld, daarna betaal je terug. Dus alles bij elkaar was, hè? Dus of je niks krijgt, 4 maanden, 5 maanden, of opeens 20.000 gulden op je rekening. Dus ik wil, wat is dat nou? Wat krijg ik mee? Dus ik ging met die brief naar sociale zaken. Hebben jullie fout gedaan of zo? Wat is dat? Het is echt gebeurd, hoor. Het ging als Ja. een comedische verhaal. Dus ik zeg, wat is dat? Die gingen naar mij kijken. Dat is jouw geld, toch? Ik zeg, ja, ik krijg of niks of opeens dit. En dan zeg je, mama mia, wat doen ze dan? En dan zeg ik, oké, moet ik dat geld niet terugbetalen, die lening, voor mijn huis inrichten en ding? Zeggen ze, nee, omdat wij heel veel fouten hebben gemaakt. We mogen jou, Mag je en krijgt als je gift. krijgt als een gift. Nou, dankjewel. Bij deze. Dus dat kansen voor studeren heb je gemist. En de kansen om te gaan. Oh ja, en in welke punt? Dat punt over het studeren, met gaan taal leren met al die andere niveau, zeg maar niet minder of hoog, maar andere niveau. Je moet gewoon mensen gaan kijken en test doen. Je hoort niet in deze club. Maar ja, iedereen hoort in één club. Ze willen min mogelijk geld besteden. Denken ze dat het zo minder kost. Maar dat kost veel meer. Uiteindelijk. Uiteindelijk, ja. Dus daarna ben ik in 1,5 jaar, denk ik, heb ik die uren gemaakt. Je moet 500 uur volgens mij gaan studeren, zoiets. En als je niet haalt, dan gaan ze nog een keer betalen. Maar ik heb het gelijk snel gehaald, want voor mij was het makkelijk. Want ik heb al die jaren gewoon in Engels gesproken, maar dan hoor je allerlei Nederlandse taal. En het is makkelijk. Het is alleen maar pip 1, 2, 3. En het is heel simpel. Dan ging je gewoon klaar. En dan moet je gaan werken. Door al die. Sorry. Neem je tijd. Door al die vrijwillige werk, wat ik gedaan heb in die 3 jaar, heb ik via die Zalencentrum in Zoeterwoude heel veel activiteiten geregeld daar. Contact gedaan met die zaal en heb ik daar mijn werk gevonden. Zeg maar, een vrijwilliger heb ik het gedaan met veel plezier, maar het gaf mij ook heel veel dingen terug. Mijn respect, mijn contacten, mijn sociale, zeg maar, bewegingen. Dus je zit niet alleen maar niks te doen en dan voel je je ook lekker. Dus toen jij in het proces zat van integratie en wachten op een verblijfsvergunning, was je al bezig met Ja, vrijwilligerswerk in die zaal. ja, Ja. ja. En dat is natuurlijk belangrijk om je netwerk op te bouwen, om wat te doen hebben. En Zeker, dat ja. doet niet iedereen. Niet Nee, iedereen, de nee. meeste mensen wachten gewoon. Nee, nee. Ik kan zeggen met veel respect, 9 van 10. Wacht gewoon tot de verblijfsvergunning. Dat zegt de regel ook. Je mag wachten, niks doen, hè? En 1 van de 10 gaat eigen, jouw eigen initiatief. Nee, dat is niet goed, dat is fout.
gaat zelf gaan zoeken. Kan je nagaan, moet je zelf in zo'n vreemde cultuur, hè? Want het is alles vreemd voor je. Je bent in het begin, kom je hier, je ziet alles is anders. Cultuur is anders, taal is anders, met elkaar omgaan anders. Dus je moet gaan gewoon zelf initiatief nemen. En heb ik met veel plezier gedaan. Dus hoe was dat dan om in een land te komen waar je niet de taal spreekt, waar je niemand kent in principe, waar alles anders is? En misschien is het goed om ook even nu een stapje terug te doen en te bespreken hoe je in Nederland gekomen bent überhaupt en waarom. Want je bent in 96 uit Koerdistan gevlucht. Ja, klopt. En waarom ben je gevlucht? Ik was bezig met politiek. Ik ben mijn studie in 91 afgerond, scheikunde in Koerdistan, in Erbil. En daarna was ik bezig met politiek, partijen. En ik zag snel dat het niks voor mij is, want dan krijg je gelijk meningsverschil en meningsverschil in grote woorden, zeg maar. Dan krijg je ruzie. En als je ruzie krijgt, dan krijg je een probleem en ellende. En om die reden, en het is genoeg reden, want ik krijg echt je leven in gevaar. Je brengt je familie ook in problemen. En je komt zelf. Dus jouw leven was in gevaar omdat je niet achter de dominante politieke stroming zat. Ja. Okay. En dan ga je vluchten. En hoe werkt dat? Ja, dat is een goede vraag. Hoe werkt dat? Ik geef vaak ook lessen op de open dag scholen, weet je. Dan zeggen, hebben ze een kaart van de wereld. En dan zeg ik, ik ben hier geboren en dan wil ik gaan vluchten. Hoe? Mm-hmm. Want je hebt geen vliegveld, je hebt geen helemaal niks. Je hebt geen trein, je hebt niks. Ik ben in de jaren waar ik in 96, de Koerdische gebied is afgesloten. Gewoon Irakse regering is teruggetrokken naar Bagdad. En wij worden beschermd door de VN, zeg maar. Mm-hmm. En we zaten daar, we hebben onze eigen regering en overheid. Voor het eerste parlement gekozen en overheid. Ja. Dus alles was nieuw. Want in 1996 was Koerdistan in conflict met Bagdad, met Irak. Dus dat is het noorden van Irak. Ik leg het gewoon even uit voor de mensen die niet weten. Ja. En de grenzen waren afgesloten en we hadden voor het eerst volgens mij een eigen soort van Koerdische autonome regio. Klopt. Dus een eigen parlement en eigen leiders. Ja. Dus je kon niet zomaar weg uit het Koerdische gedeelte. Nee, je kan niet zeggen ik ga ticket kopen en ik ga vliegen, want er was geen vliegveld, niks. En alles was nieuw voor ons, dus het Koerdische gedeelte moet gewoon alles gaan opbouwen. En Irak is niet blij mee, Turkije is niet blij mee, Iran is niet blij mee, Syrië is niet blij mee. En ik begrijp niet waarom, want als het daar groeit en als mensen tevreden zijn, dan hebben we weer vrede. Geen oorlog, maar vrede. Maar die mensen zijn niet blij als jij, als iemand of als Koerd. Ik ben niet echt nationalist hoor. Maar je bent iemand geboren als je Koerd geboren, dan krijg je alleen maar probleem. Ik snap niet waarom die mensen denken op deze manier. Maar daar wil ik graag niet indiepen, want het is een hele lange verhaal en ingewikkeld. En dan wil je of niet, als je praat, dan beledig je andere mensen. Dat wil ik ook niet, want ik hou van iedereen en ik wil iedereen gewoon respect geven. Ja, ga eens dan boven jou. Gaan we gewoon praten over hoe ben ik gevlucht. Je moet daar gaan zoeken naar iemand die de weg kent tussen Iran. Kun je nagaan, je moet vluchten van je eigen stad, lopend naar Europa. Zo moet jij het zien. Maar hoe? Het is duizenden kilometer. Hoe ga je dat doen? Met al die vijanden, enemy. Dan moet je gaan een mensensmokkelaar vinden en geld betalen die de weg kent en jou brengt in via een veilige plek. Ja, er is geen veilig, maar het is minder gevaar, zeg maar, naar Iran toe. En vanuit Iran naar Turkije en vanuit Turkije naar een van de Europese landen. Dat is de weg. De weg. En in die details wist ik niks van. Ik wist alleen van Irak tot Iran. En is er geen mogelijkheid om in Koerdistan asiel aan te vragen? Is er geen Nederlandse ambassade of iets dergelijks? Nee, dan vraagt de hele Koerdische bevolking. dan heb je 5 miljoen Koerden in Nederland, hoor. Echt waar. Ga je met de groep. Dan moet je geluk hebben dat je een kleine groep krijgt. Want als je een grotere groep hebt, is het gevaarlijk, hoor. Dan ben je zo bekend. En dan ging ik met, volgens mij waren we 12. De eerste poging naar Iran toe leidt tot 2 doden van onze groep. Want dan kwamen ze op een hele grote hoge berg van Iran. Wij gingen alleen maar 's nachts. En dan opeens krijg je
De Iraniërs tegen je. En dan gaan ze jou gelijk doodschieten. Ja, gewoon met... aan de grens. Aan de grens. En dan gingen we van de berg, top van de berg, gewoon... Maar dat had dus ook jij had degene kunnen zijn die neergeschoten was. Ja, ik was met... iedereen ging naar beneden. Zakt binnen 20 minuten. We hebben de hele nacht over gedaan, hè. Ja. 20 minuten laap naar beneden. En dan kwam je daarna en dan kijk je omheen wie heeft het overleefd, wie niet. Want er kan zijn dat een paar mensen in de andere kant komen. Weet je, het is alleen maar grens met de berg. Aan de andere kant is Iran, hier is Irak. Hmm. Dus die mensensmokkelaar heeft ons verteld dat die andere twee mensen, we hebben twee gemist. Waren die andere twee? Die hebben gezegd, die kwamen, misschien zijn ze in Iran gekomen. We gaan hun zien op een andere manier in Iranse steden. Maar daarna kwamen we terug naar Soleimanië, naar mijn geboorteplaats. En hebben ze hun eigen lichaam en de lichaam van die twee jongen teruggebracht. En die waren doodgeschoten op dat punt. Dus je kan nagaan, hè? Je eerste poging, dan krijg je twee mensen om je heen dood. En de tweede poging heb ik besloten, ik ga niet via deze weg, want het is levensgevaarlijk. En ik heb een zoon en ik heb een vrouw, die wil ik gewoon terugzien. Mm-hmm. Hoe heb ik het besloten? Ik heb mijn oom in Engeland gebeld, die had mensen leren kennen daar en die heeft iemand kunnen vinden die een visum voor mij kan aanvragen van Turkije. Dus van eigen paspoort, Irakse valse paspoort, hè? Van mm-hmm. Alles is vals, want Irak was er niet toen. Dus ik heb een valse paspoort gemaakt en krijg een visa erop. En dan ga je in Turkije, in Istanbul, 15 dagen kunnen daar blijven. Binnen 15 dagen moet je van Istanbul af. Anders word je ook gepakt als je tegen de politie komt. En dan gaan ze jou terugsturen. Nou, en dan word je teruggestuurd naar Bagdad. Nou, of naar Bagdad. De kans naar Bagdad hadden ze ook. Hè? Ja. De meeste hebben ze naar zeg maar Noord-Irak, dat is het Koerdische gedeelte dan. Maar je weet maar nooit wat er gebeurt. Dus ze zijn maar voor grap sturen ze heel naar Saddam. Nou, ben je klaar mee. Ja. Dus en als je naar Bagdad gestuurd wordt, kom je niet meer terug. Nee, denk ik niet dat je Saddam Hussein zegt, welkom en ga terug naar je familie. Hmm. Dus op dat moment heb ik besloten om te gaan kijken wat voor manieren hebben ze daar om te vluchten van Turkije. Hadden ze drie manieren, 1 keer met boot. Dus je was nu in Turkije en je had 15 dagen om een manier te op vinden. Op een gemak ging ik kijken, ik zat in een hotel en ging ik heel als toeristisch. Ging kijken en dan die manieren waren 3. Eentje met kleine boot naar Griekenland. Mm-hmm. Dus 9 van 10 keer is klaar. Ben je gelijk in de zee, ben je dood. Want een kleine boot met 54 man, die helemaal niemand kan zwemmen, kom je in een hele grote zee, ja, en dan? Mm-hmm. Dan ben je klaar mee, maar ik zei, ik ga dat niet proberen. Wat we anders hadden is met de vliegtuig, dat heb ik niet geprobeerd omdat het te veel geld vraagt en dan gevaar is naar Bagdad te sturen. En de derde manier is dat je gaat lopen van Istanbul, brengen ze jou op de grens van mm-hmm. Griekenland en dan daarna lopen naar Athene. Mm-hmm. Dus ik ben... Dus weer lopen dus. Dus gezellig hoor. Ja. Ik zeg altijd, Nederlanders houden van fietsen en wij houden van lopen. Dus het is lopen van de grens van Griekenland. De eerste dorp van Griekenland heet Vere, ik vergeet het nooit. Dan kom je daar en dan ga je gewoon alleen maar 's nachts lopen. En overdag moet je slapen als de politie jou ziet. Dan, en waar slaap je dan? Gewoon ergens. Moet je een plek vinden. Dat maar in de stad? Of? Nee, gewoon op de bergen, tussen die bomen. Die mensensmokkelaar hadden ze allemaal plekken, eigen plekken. Dus die ging je 8 uur bijvoorbeeld 's nachts lopen tot het alleen maar donker is. Als het niet donker, dan gingen wij slapen tot de volgende dag. En dan op die manier kom je in Athene. En als je in Athene komt, dan is het veilig. Want? Weet ik niet. Echt waar. Niemand weet waarom. Als jij in Athene gepakt wordt en de politie zegt je paspoort en je zegt ik ben Koert, ik heb niks. En zegt het is goed, ga maar weg. We hebben het natuurlijk over 1996. Je hebt het over, en het is nog steeds hoor. Als je zegt in Athene ik heb geen paspoort, dan sturen ze jou nergens terug. Waar moeten ze jou sturen? En, weet ik niet. Dus de regel in Nederland, als jij hier in Nederland iemand op Schiphol pakt,
Dan kijken ze of jij via een maatschappij komt, dan sturen ze jou terug. Mm-hmm. Maar dat kunnen ze niet vinden, want je hebt geen paspoort, je hebt niks. Die smokkelaar neemt alles mee. En dan ga jij naar buiten, hup, zonder paspoort, zonder niks. Ja. Dus dat maakt het makkelijker voor jou om veiligheid te krijgen. Oh, ik word niet teruggestuurd. Maar in Griekenland is helemaal niet terug. Dat snap ik nog steeds niet waarom. Omdat er problemen is misschien tussen Turkije. Want ze weten dat je vanuit Turkije komt. Ja. Maar ze hebben geen bewijs. Dus ze kunnen niet zomaar jou teruggeven aan Turken. En dan laten ze jou in Athene. Maar ja, wat doe je in Athene? Want je hebt nog niks. Dus je moet op gaan werken daar. Zwart gaan werken met de familie. En wat pluggen. En weet ik veel. Of moet je gewoon gaan proberen weer een poging doen naar Europa. Want je krijgt geen verblijfvergunning daar. Ook als je 10 jaar blijft. En niemand wil blijven. Want iedereen wil eigen toekomst. Ja. Dus ik heb met mijn oom gesproken. En die heeft mij geld gestuurd. En dan hebben wij iemand gevonden. Ook mensensmokkelaar die mij naar Europa brengt. En dat was Nederland dan. En hoe ben je van Athene naar Nederland gekomen? Je probeert ook met een nette manier. Ja, vliegtuig was ook iets makkelijk en simpel, maar ja, is gevaarlijk ook. Nou, je had ook geen paspoort. Ja, maar dan maken ze voor jou. Oké, ja, ja. Maar dan is het vals en dan, ja, kans. Dan loop je een groot risico. Ja. Ja, en de makkelijke is en ook gevaarlijk is dat jij in een van die vrachtwagen die in een hele lange rij staat om in een boot te komen naar Italië en vanuit Italië naar Europa. In een van die vrachtwagen proberen te komen, zeg maar. Mm-hmm. Zonder dat de chauffeur dat weet. Ja, maar dat kan je zelf niet doen. Dus dat betaal je weer een mensensmokkelaar die dat weet. Hè. Die maken ze open voor jou en dan binnen heb je 2 flessen water, meer niet. En dan moet jij het redden. Dus ik heb dit 3 poging gedaan. Met een vrachtwagen. Ja, en dan kom je in een boot, grote boot. En dan gaat de boot 24 uur, weet ik veel, heel lang in een zee. En dan kom je in Italië, Frankrijk. Maakt niet uit. Voor ons was alles mooi. Want je bent alleen maar van Turkije en Griekenland af. Dan kom je in Europa. En dan die vrachtwagen. Het grap is, ik hoorde van verhalen van een vrienden. Dat die vrachtwagen soms kwam bijvoorbeeld... Ja, die gaat gewoon naar Polen. Ja, wat doe je in Polen? Je weet niet wat eens, wat moet je doen? Dan moet je terugkeren, weet je? En ja. Het is rare dingen gebeurd. Maar je moet gelukkig... Je weet niet eens waar de vrachtwagen heen gaat. Nee, eens niet. Want je wil alleen maar weg van Griekenland. Hmm. Je denkt niet verder. Dus je denkt alleen hier weg en straks kijken we verder. Dus dan kom je in een van die Europese landen en dan moet je gaan asiel aanvragen. En dan gebeurt wat ik net zei, 3 jaar wachten en dan al die 3 jaar, nou, al die ellende meemaken. Dus eigenlijk is het niet simpel en het is niet prettig om mee te maken. Maar daarna wordt voor je levenervaring, dan bouw je alles op. Maar dus kijk, als mensen met alleen vliegtuig gaan vluchten, hebben ze al die ervaringen niet meegemaakt. Het is niet prettig, maar ja, het is voor je leven belangrijk, vind ik, dat je meemaakt soms met dingen. Dus die ervaring, en hoe lang ben je onderweg geweest in totaal? In totaal, ja, de eerste keer tel ik niet mee, want ik kwam terug. Ja, ja. Ongeveer 3 maanden. 3 maanden ben je onderweg geweest, ja. Van Irak naar Europa. En hoe lang duurt het nu over als je nu naar Koerdistan gaat? 4 uur. 4 uur. Ja, dan ga je 4 uur terug, ja. Dat is gek. En die ervaring wat je opgebouwd hebt, die 3 maanden, daar kijk je niet met... fijne herinneringen naar terug, maar je bent er wel blij mee dat je het gehad hebt. Ja, ik krijg alleen maar kippenvel van. Hoor. Het is alleen maar tijd. Ik wil nog steeds met mijn vrouw terugkeren via die wegen. Met eigen auto wil ik alles zien. Op een manier dat ik niet alleen maar zo doe. Want ik was alleen maar bang dat je politie ziet en de politie zegt, ja, paspoort. Dus wij gingen alleen maar zo naar de grond kijken. Nu ga je gewoon rustig kijken en dan al die mooie gebied. Ja. Dus als mens. Je bent natuurlijk gewoon 3 maanden lang ben je bang geweest voor je leven. Ja. Elk moment van de dag kon je opgepakt worden. Je kon vastgezet worden. Je kon helemaal verkeerd gaan. Dus ik vraag me altijd af wat iemand ertoe drijft om zo een groot risico te nemen met je leven. En voor jou is het natuurlijk duidelijk. Dus in Koerdistan was je niet veilig. Dus ja. In principe was je of
het was of gelukt of hij was in Koerdistan gestorven. Ja. Klopt dat? Ja. Kijk, andere mensen die zoeken op een veilige plek. Kijk, als ik zeg tegen Nederlandse overheid, alle Koerden verdienen en verblijven gunnen, dan zeggen ze, ja, maar Nederland is klein, we kunnen iedereen, niet 5 miljoen mensen verblijfvergunning geven. Dat is ook terecht, hoor. Mm-hmm. Maar ik praat namens mijn eigen bevolking nu en ik zeg, geef die mensen dan de veiligheid. Stuur maar geen wapens dan naar al die plekken. Maak geen ruzie tussen al die groepen hierin. En dan gaat niemand vluchten. Mm-hmm. Ik ben blij tussen mijn eigen familie. Ik wil nooit, ik heb hier nu, ik wist niet wat de Nederland eens had. Hebben ze mij ooit gevraagd, wat wist je van Nederland? Ik zei, alleen dat ze goede voetbalteams hebben en een hele grote koeien. echt waar, meer niet. Dus je wil niet al die ellende meemaken. Niemand wil dat. Niemand wil graag. Ik wil graag gewoon bij mijn vrouw blijven, bij mijn zoon, bij mijn vader, mijn moeder. Dus niemand dat wil. Maar als je dat al die ellende meemaakt, ik denk nu, praten we nu over Syrië, die mensen die uit Syrië. Ik heb alleen maar respect voor die mensen. Mm. Die krijgen van een hele wereld bom op zijn hoofd. En als een paar duizend gaat vluchten, hebben wij hier een probleem mee. En wij sturen al die bomen hier, bom, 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 en al die oorlog voor die mensen. Er is geen vierkante meter in Syrië veilig. Mm-hmm. Waar moet er naartoe? Degene die hier komt, heeft wat geld hoor. De rest gaat naar Irak, Koerdistan, gaat naar Iran, naar Turkije. Die hele Syrische bevolking is nu verdwaald. En wij zeggen over tientallen duizend mensen die vluchten naar Europa. Ja, maar ja, die komen hier. En die mensen gaan graag werken ook hoor. Ik zie dat bijna 9 van 10 Syrische mensen gaan werken bijvoorbeeld. Mm. Dus goed voor de economie ook. Het is niet hier voor uitkering. En niemand wil gewoon uitkering krijgen. Niemand wil, ik kan het gewoon garanderen en zo zeggen. Als jij de plek geeft, iedereen is blij om bezig te houden. Mm-hmm. Natuurlijk, ik denk dat iedereen graag liever iets doet dan dat ze niets doen. Ik denk dat de hoeveelheid mensen die willen parasiteren veel kleiner zijn dan de mensen die echt iets zouden willen bijdragen. Ja. Zeker in een land waar mensen echt vluchten voor oorlog, zoals Syrië. Ik denk dat het iets te simpel gezegd is om te zeggen dat wij alle bommen sturen naar Syrië. Want er was daar al genoeg conflict intern voordat die bommen er kwamen. Dat kan je ook zeggen, maar kijk. Ik zeg niet dat het niet waar is. Ik zeg niet dat buitenlandse inmenging in het Midden-Oosten. Kijk, als jij ziet, het lijkt op een WK-voetbalwedstrijd in Syrië. De Russen hebben eigen manier om te bombarderen. De Amerikanen wel. Nederland stuurt gewoon voor de mensen bijvoorbeeld wat. En alle andere landen sturen gewoon, maken ze mee. Mm-hmm. En in plaats daarvan bijvoorbeeld, dat je al dat wapen stuurt en wil jij Assad weghalen. En dat is makkelijk te doen hoor. Dan kunnen ze zomaar met 1 raket Assad, klaar. Maar al die wapens, is dat nodig? Ja, ik weet niet. We willen niet over politiek praten, maar dan kom je sowieso in het verhaal. Ja. En het punt is, we willen de mensen beschermen om niet te vluchten. Mm-hmm. En als jij de mensen rust geeft en niet bang maakt, dan gaan ze nooit vluchten. En ik hoor dat hier in Nederland, vooral in Leiden noemen ze gewoon de stad van vluchtelingen, maar in Nederland wel heel weinig vluchtelingen. Maar nu, vergelijken met daarvoor is veel, maar het is nog steeds niet veel. Vergelijken met al die oorlog wat er gebeurt in de wereld, hebben wij heel weinig mensen. Die mensen kunnen niet allemaal vluchten. En wij krijgen de problemen hiermee, oké. Maar waarom vluchten die mensen? Van oorlog, ja. Simpel. Mm. Als ik in een oorlog kom, dan ga ik mezelf beschermen. Wil ik in een veilige plek komen met de familie. En gelukkig, in Nederland heb je veel mensen die begrip hebben voor dat, hoor. En je hebt overal mensen die, zuur over. Ja, maar die komen allemaal, maar ja. Ja, ja volgens mij hebben we in Nederland inderdaad best wel veel. Kijk, te veel is natuurlijk niet waar, maar we hebben inderdaad veel vluchtelingen opgevangen. En de vluchtelingen hebben in Nederland best wel goed, behalve als ze willen werken en uitkering hebben. Studeren en uitkering hebben. Ja. Dat teruggaan naar die reis wat je meegemaakt hebt, dat zou ik ook een keer willen doen met mijn vader, want die heeft natuurlijk hetzelfde. Ja. En volgens mij eigenlijk elke man van middelbare leeftijd die hier in Nederland woont, in Koerdistan, vanuit Koerdistan komt, heeft diezelfde reis afgemaakt. Want iedereen heeft zo'n verhaal, iedereen heeft zulke dingen meegemaakt. En ook sommige kinderen hebben het ook meegemaakt. Ja. Mijn neefje is
van Kagazat, Purujan, van mijn tante, die zijn dus ook gewoon ook meegegaan. Die zijn met de hele familie gegaan. En dan is het natuurlijk een heel ander verhaal als je in je eentje bent. Dan, ja, dat. Nee, met de hele familie kan ik me niet voorstellen hoor. Want hoe oud was Rowan toen, jouw zoon, toen je Mijn hierheen zoon kwam? was 4 jaar. Ja, stel je voor dat je dat met z'n drieën had moeten doen. Nou, op de weg naar Griekenland had ik ook mensen wel geholpen hoor. Want je gaat niet alleen lopen. Je hebt een vrouw mee, die heeft een kind. Ja, iedereen moet een paar uur mee sjouwen hoor. Dus dat ga je recht met veel plezier doen. Maar ja, ik zei, God, ik heb mijn zoon niet meegenomen om dit te voorkomen. Maar hem moet je anders. Maar het Ja. is levensgevaarlijk. Ja. Je wil je zoon niet meemaken, je kinderen meemaken. Dus ja, je weet niet hoe gevaarlijk is ook. Hè? Want je zegt het is gevaarlijk, maar hoe? En opeens krijg je wat dan? Wat doe je met de kind? Wat is er gebeurd? Dat je een kind vast had en dat er op je geschoten werd? Ja, dat heb ik niet meegemaakt omdat ik alleen was. Maar op de weg van Griekenland is ook niet meegemaakt. Niet dood, niet geschoten. Maar ik bedoel, wat doe je dan? Dan moet je gewoon stoppen en kijken wat ze tegen jou doen. Want je kan niet met de kind. Waar ga je naartoe? Nou, niks. Ja, je bent ergens, je weet niet waar. Er was geen navigatie om te Want zeggen. je weet ook niks, hè? Je weet gewoon, je wist niet de weg, je wist niet de Niks. Je plekken waar moet je heen ging. alleen één iemand volgen. Je volgt gewoon één persoon tot je volgende bestemming en Ja. daar wordt je verteld wat je gaat doen. Ja. Er waren geen smartphones, er was niet. Niks. Google bestond niet. Ja, Google Niks. bestond volgens mij nog net wel, maar in ieder geval niet Google Maps. Nee. En je sprak de taal niet, dus Nee, je bent maar gewoon bijna letterlijk blind. het is echt blind. Ja. En je was ook nooit buiten Koerdistan geweest in die Nee, tijd. dat was de eerste keer. Ik ben hier voor het eerst mijn eigen eerste paspoort gekregen. In 2000 heb ik voor het eerst mijn paspoort gekregen. Nooit een paspoort gehad. Want in Irak moet je naar leger. En als je in een leger komt, dan kom je nooit meer uit. En als. Er is dienstplicht, bedoel je? Ja. Ja. Want Irak was altijd met oorlog bezig, weet je. Een dienstplicht is 2 jaar. Maar ja, als je in oorlog bent, dan is het onbepaalde tijd. Dus je komt in een oorlog, maar ik wilde niet dat doen. Dus als je niet in de army komt, in het leger van Irak komt, dan heb je geen recht. Op een paspoort. Paspoort en alle andere dingen. En daarna buiten dat om ook was ook een veilige plek gemaakt voor de Koerden. Veilige zone. Dus. Dan was Irak ook niet. Dus de overheid is teruggetrokken naar Bagdad. Dus de hele Koerden, of moet ze pas valse paspoort doen. Maar die valse paspoort kan je hooguit tot Turkije komen. Niet meer, want dan zien ze gelijk. In Turkije letten ze niet goed op. Nee, maar op de grens kijken ze na. Ja, weten ze ook dat het vals is. Want ze weten, gezondheid, Dankjewel. ze weten dat het vals is. Want, ja, Koerds kan niet naar Bagdad gaan. Amsterdam is in vragen, oh, ik wil mijn paspoort. Nou, hallo. Dus. Dat moet je gewoon in het Koerdische gedeelte zelf maken. En dat is vals. Maar het is alleen met de bedoeling tot Turkije. Hè? En daarna niks gebeurt. Dat kan niet verder. En dus je bent uiteindelijk na 3 maanden ben je hier gekomen. Hoe Ja. lang duurde het voordat je vrouw en kinderen hier waren? 3 jaar. 3 jaar nog een keer. En je hebt al die tijd moeten wachten. Je hebt het verhaal verteld wat we in het begin bespraken. Je wilde studeren, maar dat kon niet, want je Nee. moest daarmee je uitkering opgeven. Uiteindelijk had je. Want je kwam hier en je was in een vreemd land. Je kende niemand. Nee. En daar hadden we het in de vorige opname kort over. Hoe het is om ergens te komen waar je niemand kent en niks kent. Kun je daar een beetje over vertellen, over die ervaring? Jazeker. Ik was hier in juli 1997 en ik kwam vanuit Schiphol met de trein naar Leiden Centraal en daar hadden ze mij een ticket gegeven. Ik wist niet wat het is. Hij zei, ja, je moet het geven aan een taxichauffeur, die brengt jou in de plek. Dus die taxi heeft mij gebracht in Leiden bij het asielzoekerscentrum. En daar kom je daar en dan schrijf je je naam en dan krijg je een kamer met vijf andere mensen, nationaliteit. Dus je kreeg meteen een kamer. Ja, krijg je een kamer en dan krijg je elke dag. Maar wat zei je dan toen je in het asielzoekerscentrum aankwam? Van hey. Ja, kijk, ik heb het eerste interview al gehad op Schiphol. En dan heb ik mijn papier bij mijn hand en dan geef je aan hun en dan kijken ze na en dan sturen ze jou naar een kamer. Dan moet je wachten op de tweede interview dan. Ja, maar wat me nog niet duidelijk is, je komt aan in Schiphol, je bent illegaal in principe, je Ja? hebt nog niks, naar wie ga je? Ja, dat zei de. Dan ga je een politie zoeken.
Nou, in Irak heb je overal politie, maar in Nederland moet jij zijn gaan zoeken. En dan kom ik bij niemand. Er was geen politie op dat moment. Zie, zag ik niks. 20 minuten zat ik daar en niks. Dus ik heb iemand in Engels gevraagd. Ik wil gewoon, waar is de politiestation alsjeblieft? En die heeft mij doorgewezen. Ja, die kant. En dan kom je daar en dan zeg je, ik ben gevlucht en ik wil hier asiel aanvragen. Oké. Dan sturen ze, hebben ze mij gestuurd naar een gebouw op Schiphol ergens. Nacht daar gebleven, een telefonisch interview gehad met iemand en daarna naar Leiden. En Leiden kom je daar en bij de reception schrijven ze jouw naam, krijg je een sleutel en een kamer. En dan leggen ze uit hoe het systeem is. Krijg je om 8 uur van 8 tot 9 ontbijt en van 12 tot 1 lunch en van 5 tot 6 diner. En krijg je elke week 35 euro gulden pocket money. En krijg je iedere week een boter of een jam. Je krijgt zoveel dingen, wordt je zo verwend. En ja, ik was gelijk, ja, zeg maar, tegengegaan. Ik zeg, dat klopt niet, dat moet je niet doen. Je moet de mensen sturen wat doen. Dan moeten ze gewoon, ja, maar je moet bij de jobcenter je naam schrijven. En ik zeg, waarom moet ik mijn naam schrijven? Ik wil gewoon iets doen. Ja, maar in Nederland, dat was de eerste keer voor mij, je moet wachten. Je moet er geduld hebben en dan kom je in een wachtlijst om te gaan vrijwilligerwerk doen. Jongens, ik wil gewoon vrijwilligerwerk doen. Waarom niet gelijk? Yo, je hebt 600 asielzoekers in het centrum, je moet wachten. Dus omdat ik de taal sprak, ik sprak Koerdisch, Arabisch, Engels. Dus dat was voor hun een reden om mij sneller te vragen, kom maar helpen met alles. In die 3 jaar op asielzoekerscentrum, kijk, eigenlijk moet je na 6 maanden ongeveer weg van de asielzoeker, dan kom je in een AZC. Dat is voor langere verblijf dan. Maar omdat ik te actief was daar met mijn vrijwillige werk, heb ik mijn zo'n netwerk gedaan, hebben mij gelaten tot ongeveer 1 jaar. En dat mag niet eigenlijk. Maar ze hadden mij nodig. Ze waren gewoon blij met je. Ja. Dus ik heb van 8 uur 's ochtends tot 8 uur 's avonds bezig gehouden met tolk, als tolk, als een keukenassistent. Alles. Ik heb van alles gedaan. Ik was bijna Om maar 80 uur werk. Dus te kunnen alleen maar werken. bezig houden, ja. En dan na 1 jaar kwam heel veel asielzoekers vanuit asielaanvraag vanuit heel Europa. Kwamen mensen naar Nederland, omdat Nederland heel snel verblijfsvergunning gaf. Dus dat was een reden dat iedereen kwam, bijna heel Nederland veel. was heel makkelijk toen de Helemaal, tijd. ja. Dus dat maakte het daarna moeilijk voor iedereen. Want heel veel mensen kunnen ze niet tegen. Alle asielaanvragen stopgezet voor jaren. Wat is er gebeurd? Hebben ze mij gestuurd naar een andere stad, heet Waddinxveen, omheen. Dus ik zei, ik ga niet, want ik wil hier blijven. Ik wil niet meer vluchten. Voor mij was iedere beweging als een weer vluchten. En ik heb mijn kennis en netwerk hier opgebouwd. Ik wil hem niet verloren. Nou ja, hebben ze gezegd, jij ja, moet weg, maar dat kan niet. Dus ik ging naar Waddinxveen. Het is ongeveer fietsen is 40 minuten. Op de volgende dag was ik op de fiets terug. Dus wat doe je? Bij de reception heb ik gezegd, joh, ik kom mijn werk doen. Je hebt mij gestuurd, maar mijn werk, nee, je bent klaar hier, zei ze. Ik zei, nee, ik wil gewoon mijn werk doen. Dus ik heb gesprek met de directie gehad en ik heb daar nog 1 jaar, 1,5 jaar als vrijwilliger gewerkt. En dan was ik zo blij mee. Want je bent bezig, je hebt iets. Kan jij voorstellen dat jij iedere dag in een AZC, dat is een voor langere periode, blijft en je hebt niks te doen? En ik was vol energie. Ik wil wat doen. Dus ik kwam iedere dag 40 minuten fietsen van Waddinxveen naar Leiden en 40 minuten fietsen terug naar Waddinxveen. Slapen daar, komen terug. Dit heeft 6 maanden geduurd. Omdat ik zo actief was, hebben ze mij gewoon een kamertje gegeven in Leiden. Zeg, joh, die man is zo gek op vrijwilligerwerk. Willen we hem een beetje blij maken? Dat verdient hij niet, dat hij iedere dag 40 minuten heen en 40, weer. 80 kilometer, zeg maar 30 kilometer heen en terug. Nou, dus dan heb ik op die manier heb ik een kamer hier gekregen en daarna een huis. En daarna heb ik een verblijfsvergunning. En daarna het verhaal van zoeken naar eigen plek hier in Nederland. En dat heeft geleid tot nu dat ik hier met u
gaan praten en zitten en heb ik een werk en veel plezier mee. Ja, zou je terug willen naar Koeristan als je de keuze had? Tuurlijk. Ja? Ja. En waarom kan dat niet? Omdat, kijk, het is heel ingewikkeld nu. Ik ben altijd verwester, ook in Koeristan was ik zo. Ik was altijd, daar kreeg ik alleen maar problemen van weg dat ik, ja. Te westers was. Ja. Maar daar gaat het niet om, omdat ik hier gewend ben. Nee, het gaat en waar uit dat zich in dat te westers zijn? Dus, zeg maar, hoe zie je dat, zeg maar, wat voor problemen leidt dat toe? Ja, alles bijna. Kijk, op universiteitstijd had ik altijd problemen met regels. Weet je, en je kan dat niet uiten. Weet je, je moet het alleen maar binnen. Want als jij dat doet, dan ja. Dan is het echt een probleem voor de cultuur, voor alles. Dat ben jij niet, heb je geen respect voor anderen als je dat doet. Weet je, als jij zegt, dit is niet goed, dat is niet goed. Maar bijna alles niet goed, volgens mij. Mm. En dus je kwam altijd in opstand. En die moet je alleen maar binnenhouden, niks, weinig zeggen of minder zeggen. En toen ik hier kwam, was alles precies voor mij. Dus ja, dat past voor mij, ja, klaar. Dus ik ben gelijk geïntegreerd. Ja, voor mij integreren was heel simpel. Ja, wat moet ik extra doen? Nee, je bent goed geïntegreerd. Ja. Opeens kreeg ik mijn advocaat vertellen bij mij op asielzoekerscentrum. Zei de Rebois, waarom ga je niet bij politiek hier? Politieke partij werken, je bent heel goed. Ik zeg, wat? Ik ben afgelopen van politiek en je wil mij alsjeblieft niet. Dus dat wil ik echt niet meemaken. Nee, ja, en dan als ik wil terug naar jouw verhaal, ja. Nou vraag... Ik wil graag terug voor mijn familie en mijn hele geschiedenis daar. Want wie woont er nog allemaal? Allemaal, iedereen. Alles. Ik ben hier, ja, iedereen. Mijn moeder, mijn zussen, mijn broers, mijn oom, tante, iedereen. Maar goed, alles daar is ook veranderd. Dat zegt, dat maakt het voor mij moeilijk. En ik heb een zoon en ik heb mijn leven hier ook. Je kan niet zo makkelijk, je hebt werk. En als ik nu terug ga, dan heb ik daar niks. Je moet opnieuw beginnen. Opnieuw in Nederland is 10 keer beter dan opnieuw in Koerdistan. Want dan kan je, ja. En als jij geen geld hebt en je hebt geen berg geld, dan gaat dat niet lukken daar. Mm-hmm. En ik heb dat niet. Dus ik wacht met de bedoeling dat het iets beter wordt qua omstandigheid. Daar veiliger, stabieler. En over 10 jaar misschien, als ik stop met werken over 12 jaar. Dan misschien een hoop, maar het is heel moeilijk. Ik denk over dit situatie bijna dag en nacht. Moet ik terug, moet ik niet? Is dat fout, is dat goed? En daar zit ik tussen nu. Elke dag zit je tussen die idee, zou je terug moeten gaan of zou je niet terug moeten gaan? Elke dag en heel veel, heel vaak ook. Dus ja, dat maakt het moeilijk. Hè? Ik heb mijn plezier hier, maar ja, dan ben je alleen. Mm. En daar wil je graag gaan, maar dan krijg je daar al die problemen. En dan het is opeens niet veilig weer en opeens moet je vluchten. Ja, daar maak ik niet zorgen, want ik ben ook een van die mensen. Maakt niet uit. Maar je hebt wat bereikt. Je wil het niet zomaar opgeven en weer terug. Dus terugkeren, hopen. Het is een hoop. En wat moet er veranderen in Koeristan om te kunnen terugkeren? Heel veel. Maar het gaat niet lukken in mijn generatie. Simpel. Ja. Heeft tijd. Heel veel tijd nodig. Denk je dat het uiteindelijk wel de juiste beslissing is geweest om hierin te komen? Ja, het moet. Als het iets moet. Het is geen beslissing. Het was... Ja, ik heb mezelf bijna 2 jaar tegengehouden om niet te doen. Maar ja, als het moet, dan ga je gewoon. Mm. Het is een verplichting geweest voor mij. En ik heb het, in mijn ogen heb ik het met veel plezier en met succes gedaan. En ja, meer kan, ja, misschien had ik moeten kunnen, maar ja, wat moet ik meer doen? Ja, ja, je had natuurlijk een vrouw en een kind. Ja. En je moest zorgen dat je in een veilige wereld hen kon verzorgen. En dat je zoon kon opgroeien in een veilige wereld. Want je noemde het al een beetje, Rowan, die is dus jouw zoon, die is gewoon hier in Nederland opgegroeid. Dus voor hem... Is Nederland gewoon zijn thuis. Die twijfelt er niet over om terug te verhuizen naar Koeristan. Nee. Hetzelfde voor mij. Ja, maar ik begrijp jullie punt. Het, voor mij nu begint het ook. Wat is Koeristan? Dat krijg je nooit. Mm. Hopeloos, echt waar. Waarom al die jaren vechten voor wat? Als ik hier nu mijn respect heb, als ik hier mijn zoon blij is en veilig is. Ja, dat is onverstandig dat ik zeg, ja, we gaan nu terug. Mm.
Maar ja, dan zit je met je gevoel, met je familie, met je emotionele kant. Ja, ja, daar zit ik tussen. Maar Rawin, mijn zoon niet. Mijn zoon, wat jij zegt, zoals jullie allemaal. Jullie zijn hier opgegroeid. Dus die gevoelen, ook als jullie hebben, is anders dan ons. Ja. Nou, het is voor mij wel, vooral kan ik het niet zeggen, voor mij is het wel, als ik in Koerdistan kom, dan denk ik wel van, oh, dit is wel echt waar ik vandaan kom. Dit is wel waar mijn wortels zijn. Ja. Ik was ook wel wat ouder dan Robin toen ik wegging, 7, dus ik kan me ook redelijk wat veel herinneren. Dat idee heb ik niet als ik terugkom naar Nederland, van, oh, dit is waar ik vandaan kom, maar ik ben hier wel veel comfortabeler. Ja. En mijn netwerk is hier opgebouwd. Mijn vrienden zitten hier. Ja. Mijn ouders zitten hier. Ik kan veel beter navigeren in het culturele landschap van Nederland dan in Koerdistan. In Koerdistan ben ik een hopeloze ei. Voor ons is ook hetzelfde. Ik ben hier bijna 22 jaar. Hè. Kan je nagaan. Je bent alles verlaten. 22 jaar is alles veranderd daar. En je bent ook zelf veranderd. Dus het past niet bij elkaar. En integreren in onze cultuur is heel moeilijk. Dus ik zelf kan niet integreren meer. Wij hebben een heel gesloten cultuur natuurlijk. Ja. En dat moeten wij eerlijk zeggen. Het is gesloten cultuur. Het is echt, je moet heel veel van veranderen. Maar ja, hoe? Heb jij dat macht? Heb jij dat tijd ook? Wil je dat? Mm. Ik heb heel veel meegemaakt. Ja, ik wil de laatste jaren een beetje rustig doen. En doen wat ik kan doen voor mijn familie. Maar ja, ik kan niet alles doen. En dat geeft pijn ook. Want je kan niet alles doen wat je wil. Want je bent één mens, je krijgt één salaris, je krijgt één leven. Ja. Je kan alles opgeven aan anderen, maar ja, en daarna, dan houdt het op. Ja, maar volgens mij heb je al heel veel meegedaan dan menige andere ouder, door je familie weg te halen van een situatie waar ze in gevaar zijn, naar een situatie waar ze kunnen gedijen. Ja. Dus volgens mij is dat al veel meer dan 2 salarissen of iets anders te hebben. Maar ook, kijk, Als ik mijn verhaal alles in een paar zinnen doe, dan zeg ik binnen 22 jaar bijvoorbeeld. Wat heb jij bereikt? Binnen 22 jaar heb je de taal geleerd, heb je je werk, je netwerk en je zoon, je vrouw, allemaal. Je zit nu in je eigen huis en je hebt je eigen baan. En als ik dat vertel aan jou, dan zeg je, maar dat is toch normaal? Mm-hmm. Dat heeft iedereen, hè? Ja. Maar ik heb al die ellende voor gemaakt. Dus je kan nagaan, voor hele simpele leven heb ik zoveel ellende meegemaakt. Ja. Dat hoeft helemaal niet. Maar ja, dat is onze leven. Wat moeten wij doen? Ja. En Rawin, mijn zoon, hij is hier. Ik ben zo trots op. Ik ben zo blij dat hij hier is. En dan krijg ik verdriet als ik denk over mijn broer in Koerdistan en alle anderen. Die daar geen kans krijgen. Die hebben geen kans. Kansloos. Je studeert de universiteit, je weet niet daarna wat je moet mee doen. Je komt daar en dan zeggen ze, ja, je bent klaar mee, ga jij maar naar huis. Dan moet je gaan anders gaan zoeken, zelf gaan werken, vinden. Maar ja, je eigen werk, wat je moet doen. Kijk, een goede plek en voor goede mensen, je moet gewoon altijd kijken. In Nederland, kijk, op hogeschool waren ze ook boos toen ik zei, ja, sociale zaken, laat mij niet gewoon mijn opleiding volgen. Want ja, als ik een gezonde maatschappij wil hebben, dan moet je gewoon gezonde mensen hebben. En die mensen moeten gewoon ook doen wat ze willen. Ook moeten willen wat ze doen. Kijk, je doet iets, maar je moet het niet doen omdat je moet doen. Mm-hmm. Anders is voor de werk is ook niet goed. Voor de sfeer van de familie ook niet goed. Voor de hele maatschappij is het niet goed. Kijk, ik zit nu met veel plezier mijn werk doen. Omdat ik het moet doen. Dus je hebt jezelf overtuigd dat je je hebt er plezier uit omdat je er wat mee kan, of hoe bedoel je? Ja, ik bedoel, kijk, ik heb het niet scheikunde kunnen studeren. Mm-hmm. Ik moet dit richting krijgen wat ik nu heb. Ja, als je iets moet doen, dan heb je 2 kanten. En kant 1 is dat je doet, oké, dan krijg ik alleen maar dit met verstand. Laten we gewoon met plezier doen. Mm-hmm. Want het is mijn leven, ga ik hem niet verpesten. Mm-hmm. Je kan niet zuren de hele leven zeggen, ja, ik heb een kans niet gehad omdat ik er niet kunnen studeren. Nee, mijn vrouw heeft de kans gehad, mijn zoon ook, maar ik niet. Maar ik heb die gekregen ook. Ja. Dus het is minder goed. Dan ga ik het proberen met plezier doen. Maar als de andere kant komt met alleen maar zuren, dan heb ik wat gedaan tegen mijn familie ook. Want die krijgen ook mee te maken met zuren en niet tevredenheid. En de hele maatschappij, op die manier creëer je
een iets waar het niet gezond voor de hele maatschappij ook. Dus dat probeerde ik toen de sociale zaken overtuigen, dat de regel moet je veranderen. Niet mij niet veranderen, mijn situatie ook, kan je niks aan doen, maar daarna moet je veranderen. Die regels zijn gemaakt door de mensen zelf. Mm-hmm. Maar hebben ze die regels nu mij gewoon zo gelokt, nu mij in een gevangenis? Ik kan niks doen. Ja. 3 jaar vanwege de regel van asielzoeken mag je niks doen. Daarna 4 jaar mag je niet studeren van de regels van sociale uitkering. Wat is dat voor regel? Mocht 7 jaar lang mocht je eigenlijk niks doen. En 7 jaar van mijn leeftijd. Hè? Ik ben niet 12 jaar. Ik ben 30. Toen was ik 30. En dan heb je nog geen uur gewerkt. Dus betekent je hebt geen pensioen. Je hebt geen opbouw. Je hebt niks. Hmm. Dus als ik denk, ja, als ik 65 word, dan heb ik niks. Ik zei, hoe moet ik dat oplossen? Mijn vrouw is afgestudeerd en ik kreeg deze baan. Dus ik heb gelijk geprobeerd met onze salaris, wat het helft van nu was, gewoon een huis te gaan kopen om die grote gat in onze pensioen en AOW te dekken. Hmm. Te vullen, zeg maar. Want ja, als je 65 wordt, dan krijg je de helft van je AOW, omdat je gevlucht bent toen je 30 was. Dus je mist 15 jaar van je AOW. Kun je nagaan? Ja. Dus dat is niet mijn fout, maar ja, dat is de regel weer. Dus de regel weer, heb ik er moeite mee. En dan een werk heb je vanaf je 40ste begonnen met werk. Kun je nagaan? Iemand die 20 jaar werkt, krijgt veel minder dan iemand die 40 jaar werkt. Mm-hmm. Dus op die manier heb ik een adviseur gehad, die zei, jullie hebben echt een probleem straks. Hoe ga je dat oplossen? Nou, ga ik het oplossen met een huis kopen, en dan proberen straks, als huis van mij is, van ons is, dan verkopen en dan in een flat wonen, en de rest bij een bank voor aanvulling van je uitkering en zeg maar je geld. Ja. Dus je moet helemaal overal denken. Hè? Het is niet alleen, je bent hier makkelijk gaan zitten en niks doen. Nee, je hebt al die ellende in Koerdistan meegemaakt. Je hebt heel veel ellende hier meegemaakt. Maar je praat nu over 20 jaar krijg ik weer ellende. Want dan ga je een paar stappen terug. Mm-hmm. Oké. Okay. Ja, maar daar kan je niks aan doen. Ja, AOW, ja, dan moet je 30 jaar hier zijn, dan krijg je volledig AOW. Dat wist ik niet, ja. Dan kan je niet eerder vluchten, omdat je AOW krijgt. Dus dat is een beetje moeilijk om te beantwoorden. Ga je terug of ga je niet terug? Ja, dat weet ik niet. Ja. Ik ga nu af en toe terug. Daar krijg ik veel plezier mee. Maar vooral onbepaald. Als ik het nu zoals nu zie, nee. Ja. Het laat ook weer zien dat deze twee werelden echt andere werelden zijn. Ja. Het is niet dat je zomaar iedereen hetzelfde is, overal iedereen hetzelfde. Het zijn echt twee verschillende werelden. Ja, en totaal anders. Totaal anders. En dat is iets waar we meer oog voor moeten hebben. Dat de mensen die hierheen komen niet zomaar hetzelfde zijn als wij. Die hebben echt wat anders nodig dan mensen die in Nederland opgroeien. En klopt, niet dezelfde tactieken of strategieën werken voor een immigrant als die voor een Nederland geboren Nederlander, ja, klopt. Nederlander werken. Maar ze zeggen regel is voor iedereen. Maar regel is voor iedereen, inderdaad. Ja. Dus wat dat betreft hebben we nog veel te doen, denk ik. Zeker. Maar in ieder geval wil ik jou bedanken voor je verhaal. Graag gedaan. En jij ook verhaal. Voor je moeite. En nogmaals, bedankt. Jij ook succes in je leven. Dankjewel. Ik hoop dat je geen probleem krijgt met jou.